ik zie er inderdaad uit als een versopen kat, maar Gerben is ook niet meer helemaal droog. Nee, dat klopt. Waar ben je al helemaal nat? Zijn je schoenen al doorweekt? Nog niet, nee. Kunnen die een beetje tegen water? Tot nu toe zijn ze waterdicht, dus ik denk dat ze het wel gevol houden. En nog een beetje droog? Nee. Nee? Tot de onderbroek al nat? Ja. Water in de schoenen. Heb je reservekleren bij je? Ja, heb ik. Ja? Ik heb droge zakken. Ik ga zo naar de camping hier, daar heb ik droge zakken aan. Nou, ik had wel toen ik de berg, die Moogberg opliep, toen dacht ik van nou ben ik echt klaar mee. Nog even en ik stop, maar met de regen vind ik het op een of andere manier makkelijker lopen. Nee, koud niet. Het was tussen Moog en hier had ik het gewoon benauwd. Maar ja, nu is het gewoon wat frisser met die regen. Maar koud is het niet. Nee, absoluut niet. Regen vind ik echt niet leuk. Nee. Maar het maakt het ook wel gezellig. Ofzo. Ja, dit is ook weer een vibe, zeg maar. Ja, ik weet niet. Hoe gaat het? Je wordt niet aardig warm van. Nee, hè? Maar gaat goed. Gaat goed? Hoeveel kilometer loop je? 40. Dus ik ben er bijna, toch? Ja, ja eigenlijk. Nou, de brug de Zevenheuvelenweg komt eraan, hè? Ja, heerlijk. Ja, jongens, kom ook, zou ik zeggen. Volgend jaar is het helemaal droog. Er is niks aan de hand volgend jaar. Het is een en al feest en ga trainen, dat moet je wel doen, anders kom je er niet. Maar je weet niet wat je meemaakt. Onderling, op de camping, langs de kant en de lopers zelf. Ze zijn allemaal broeders en zusters, zeg ik dan maar. Ja, geweldig feest hier. Ja. Hey, nog veel plezier vandaag. Ja, gaat lukken. Want wat doe je onderweg? Ga je dan een beetje zingen of kletsen? Ik kletsen en soms als we leuke nummers hebben, dan zingen we gewoon mee. Dat is het eigenlijk, ja. We gaan zwemmen in Bacardi Lemon. Een echte tijger is niet te temmen.